ja, Take a Chance on Me van ABBA. Dat wie een swingend nummer. En ik beziek je even een berichtje te maken. Nee, het swingkoor van Burgermat om tafel houden we hier Irian Sagema. Goeiemorgen. Morgen. Is dit wat de muziek dat jij met ik jongen? Nee, want het brengt je weer mooi, maar... Ja, maar het slaat nergens op. We zongen geen ABBA. Nee. Want in principe ben we een koor dat voornamelijk jazzrepertoire zongt. Dus dan komt dit net in de buurt. Het is wel een swingend nummer. Ja, nee, dat dan... Nou ja, een berichtje mislukt helaas. Maar dat hindert niks, we gaan het er even over gaan. Ja. Je bent van het swingkoor Burgum en je zijn krijgt al jazzachtige muziek. Mm-hmm. Ik weet aardig wat van muziek, maar nou denk ik van... hoe kun je nou jazz in koorvorm zongen? Ben daar steken van die het klinkt of matten die heel nou... Nee, er is genoeg. Er zijn al of jouw stemmige arrangementen maken van heel soort nummers. Ik van echt oude nummers die soms wel 100 jaar oud binnen. Nummers die zang waren toch Ella Fitzgerald of Louis Armstrong. En daar ben al je koorbewerkingen van. Dus dat kan heel prima. En ben die bewerkingen ook al zo oud? Nou, net al zo oud denk ik, maar dat ben al wel hele oude, ja. Ja. En zong je hem dan zonder muziek of met muzikanten? Met een pianist. Met een pianist, ja. En heel enkel is een keer a cappella, maar het meeste is mijn piano-begeleiding. Ja, nou ga ik hier een flyer van me lezen met een prachtige foto van het koor. En we hier het correct al even hoor, de man-vrouw verhouding is wat uitbalans. Een beetje scheef. Een beetje scheef, ja. En dat moet eigenlijk koers, want sa's bij meerdere koren en je hebt eigenlijk te min man. Klopt. Ja. We hadden nog 4 uur. En toen ik erop kwam, dat is al heel lang geleden, toen gingen we 8 mooie en 8 vrouwen. Maar nu hebben we 4 mooie en 30 vrouwen. Dus ja, die verhouding is ja. een beetje scheef. Een beetje scheef. Net alleen nog qua zangniveau. Maar ik denk onderling is het goed dat er wat meer mannen bij komen. Want ik kreeg al van hij hem dan de stemmen verdeeld in sopraan, alt, bas en tenor. Maar zou wie het vroeger wel? Ja, maar omdat we zo weinig mooie hadden, jongen, want je wordt de meest baritonpartijen als mooie. En dan hadden we binnen vooral in 3 groepen verdeeld. Daar ben dan ook met zo sopranen en met zo alten bij. En val je die tenorse jongen misschien? Die hebben we ook wel horen, ja. Klopt. Maar eigenlijk, want we binnen op radio en de luster in protomeesken, joh, mij eerst wel even een oproep doen. Nou, dat luidt voor de hoorn. We gaan dringend verlet van mooie. Ja. Kom vooral jongen even te luisteren, want dat is de reden dat ik hier zit. Wij jongen in de Kruiskerken en ik denk het is wat van mij. En ik ben een man die het aardig jongen kent. Welkom. Welkom, want wanneer repeteer je hem? Wanneer zong je hem? Wij repeteren op Tiesdie in het Martinushuis hier in Burgum. Van kwartier voor 8 tot kwartier voor 10. En het is echt heel gezellig. Het is heel gezellig. Ja, maar dus Joen, je zei correct al, in de Kruiskerk in Burgum, een optreden, een spetterend optreden, kijk ik haast wel zeggen. Want, nou ben er wel muzikanten bij. Ja. Daar mag je wat over vertellen. Ja, dat is de saxofoonsectie van Joost Wiersma. En daar ben ik een beetje ongekomen, omdat we vorig hier denk ik al een keer met Joost Wiersma B. een optreden die in Glenstra staat. En toen is het idee ontstaan om een keer wat mij alleen naar deze saxofoonsectie te doen. Het is wel zo, we dan peernummers gezamenlijk, maar het meeste zullen wij zongen of zij spelen. Dan hebben we wat meer te bieden door het publiek dan alleen nog als koor. En dan kunnen we een jongensvullend programma met maatje. Ja, dus het is afwisselend. Ja. Dus net alle stukken die je hem zongen dat de saxofonisten meespelen. Nee. Joost Wiersma, onder de muziekkennis wel bekend vanzelf. Van de grotere orkesten eigenlijk. Of de grotere groepen. Dus nou is het extra dat de saxofonisten daar uitgekozen zijn. Omdat het past bij de jazzmuziek. Ja, klopt. Ja, het is zeker. een heel makkelijke vraag. Wij denken dat het een mooie combinatie is. Ja. En Joen, in de Kruiskijk in Burgum. Is er wat vlecht op een kooi? Nou, dat kunnen we nog net helemaal in schatten. Dat is eigenlijk een van de redenen dat we zijn, nou, we willen graag nog even in de lucht. Maar een oproep. Ja. Er is wel voorverkoop en er ben ik al wel kaarten verkocht, maar er kan nog heel wat bij. Want als die aan 200 zwolen in het kerken en als we die alle jaar vol gaan willen, dan moet er nog wel wat bij komen. Dan moet er nog wat bij. Kun je een beetje een tipje van een sluier oplichten? Wat er spelen wordt en wat er zong wordt? Ja, nou, wat er zong wordt, dat zijn echt hele oude nummers, daar ik wel neieren. Dat zijn vaak jazzstandards, maar dat zijn echt wel nummers van soms 100 jaar oud. Louis Armstrong, Ella Fitzgerald, maar we zongen eigenlijk moderne spul van Michael Bublé bijvoorbeeld. Oh. Wat mensen vaak
waar ik wat beter kennen. En mij jongen kennen. En maar dat ken zeker. Ja. Wel, en is het nou echt zo dat je thuis dan echt de hele dag jazz draaien? Net de hele dag, maar wel een soort, ja. Ja. Jazz-cd's, en daar mag ik graag naar luisteren. Dat is echt wel inspirerend. Jazz had vaak wat een oorritme dan orenkoormuziek. Dus dat is echt wel iets met de dirigenten heel wat op hammeren, dat goed maakt. Net op het telsjongen bijvoorbeeld, zeiden ze dan. Nee, dat en is dan bij helpt jazz het vaak wel om, precies, hè, dan helpt het vaak wel om te luisteren, omdat je dan het voorbeeld hebt. En bijvoorbeeld bij Michael Bublé helpt het gewoon om naar originele nummers te luisteren. En dan heb je zelf ook wat beter gevoel bij de timing. En nou denk ik dat je hem net een koor bent die er op staan mijn boekje in de hand. Wij zongen uit de Holland. Uit de Holland, ja. Jawel. En dat jouwt ook wat meer gelegen niet aan contact met de zeel. Ja. Ja, we zijn net heel erg van de choreografie. Wat niet is, kan nog komen. Wat hè? niet is, nee. Nou, als dirigent had ik een koor in Gautum en die ben dat wel heel bot. En dat is mooi om te zien, maar dat zit er bij ons net aan. Nee. Nou ja, misschien dat er trouwens meer man bij komen. Dat die los in de heupen binnen, dat er dan nog wat choreografie... waar weet. Ja, precies. Nou, Joen in de Kruiskerk in Burgum kunnen mensen dus herinneren. Het is komen. Het begint om 8 uur. Ja. En de zaal gaat natuurlijk wat eerder hierpen. Ja. Van jouw jachten is de kassa hierpen. En dan kun je onder de zaal nog kaarten. Kost je €15. Zit een kop koffie of thee bij in, maar iets erbij. En het wordt tot ongeveer... Een kwartier van het zien, denk ik. En zonder pauze aan één stuk terug? Nee, er zit een pauze in. Nou. Dan kunnen we ook nog even praten. Ja, precies. Even ledenwerven. En ledenwerven tussen dat zou helemaal fijn wezen. Ja. Maar ja, in principe is het net zo dat je, als je lid willen willen, dat je op dan alleen nog dan komen kunnen. Het is gewoon leuk, een avondje uit in Burgum. Absoluut. Waard van jazzmuziek hoort en waard er nog net zo volle van weet. Kom even. Ja. En wil je wel lid worden, dan kun je altijd per keer op proef komen. Dat ken ik nog. Even zien dat het wat van je is. Dat het wat van je is, ja. Ja, nou hartstikke leuk.